Welkom in Kitty's keuken. Ik ga gegratineerde asperge rolletjes met ham en lasagnevellen maken. Wat heb je ervoor nodig? Nou, verse lasagnebladen. Ik heb Yorkham genomen. Dan heb ik voor de saus heb ik nodig waterkers, verse, kokroom, wijn, een eidooier, zout, peper en nootmuskaat en een uitje. En ik heb inmiddels de asperges opstaan. Ook de lasagnebladen worden 6-7 minuutjes voorgekookt. En dat is hetgeen waar ik dan eerst op moet wachten. Inmiddels heb ik de asperges gekookt en ook de lasagnevellen voorgekookt. Die heb ik op een kopjesdoek even laten uitdrogen of opdrogen, die lasagnevellen, dat ze dus eraf gehaald kunnen worden. Ik zei het al, ik heb ook de asperges gekookt, dus ik neem een plak ham. Ik heb de asperges hier naast me staan. Ik neem er nog even een vork bij, want ze zijn natuurlijk nog warm. Ik leg 3 asperges erop. Ik rol ze in de ham. Dan neem ik zo'n voorgekookt lasagnevel. Daar rol ik ze ook in. Ik heb van die mooie eenpersoonsschaaltjes. Ik heb het met olijfolie ingevet. En daar leg ik dit rolletje in. Ik heb natuurlijk even gekeken of ze erin pasten en er nog een klein stukje afgesneden. Ik doe altijd 2 per persoon. Ik maak hem dus vandaag voor 1 persoon. Jullie kunnen het heel makkelijk verdubbelen. Ik neem de andere asperges. Die rol ik er ook in op. Lasagnevel. Daar gaat het weer in. Die leg ik ernaast in het schaaltje. Zo. Je mooi schaaltje. Ik heb inmiddels ook wat Parmezaanse kaas geraspt. Ik heb ook een saus gemaakt. En die saus die bestaat dus uit de helft van het het zakje met waterkers, 40 gram zit erin. Er zit wat kokroom in, er zit wat vocht van de asperges in. Er zit een eierdooier in, wat Parmezaanse kaas, wat zout en wat peper. En dat schenk ik dus nu overheen. En daar gaat dus nog wat Parmezaanse kaas over. Het is allemaal best simpel hoor. Ziet er ook heel leuk uit. Ik weet niet of jullie het zo kunnen zien, maar goed. En dat gaat dus nu de oven in om te gratineren. Die had ik al aanstaan. En dat is het eigenlijk. En dan direct dan leg ik het op een bordje en dan kunnen jullie zien hoe het eruit ziet. Ik maak er natuurlijk ook een foto van, maar ik wacht nu eerst even tot het gegratineerd is en dat het er lekker uitziet en dat het allemaal weer een beetje warm is geworden. Inmiddels heb ik het schaaltje uit de oven gehaald en ik ga het dus nu op het bord doen. Dus even kijken hoe we dat eruit gaan krijgen. Natuurlijk even een beetje het bord fatsoeneren. Dan
gaat nog een klein beetje saus over. Ik ben altijd wel van de sausen, dus mij betreft mag dat wel. En dan ga ik natuurlijk ook nog een dag wat ik al opgeborgen. Het kraakt ontzettend. Dit zakje kraakt ontzettend. Je kunt er natuurlijk ook nog zo'n mooi takje bij doen. Het waterkers. En dan ziet mijn bordje er zo uit. Ik ga er een foto van maken. Dat doe ik erbij. Doe het recept erbij. En ik zou zeggen, eet smakelijk.